Je moet er maar lekker even een koekje en rij op. En ik even onttepen. We beginnen hier. Hier is de stad. Dan gaan we daar naar een gekke bocht. We beginnen aan mijn wc-roltje hier. Met de heel los. Bocht om. Heel los. Heel los. En nou is het moeilijk. Hier al die bochten. Ja, zie je dat oefent het even zonder touwtjes. En dan maar weer eindigen. Nou, Boe maakt maar even in de band, want die pakt de touw heel dit, hè? Ja. Jongens, ik ga in het wc-roltje 2 gatjes maken. Hierin. En op de andere kant ook hier. Dan ga je het touwtje erin. Nou, chef, we hebben het touw erin, dan kan we even staan. Weet je hoe lang het ongeveer maakt? Nou. Oh jee, oh jee. Oké, dan maar heel voorzichtig. Probeer je beide hier eens een beetje in te lopen. Blauwe zak. Ja, op samen denken we mij. Net op een witte lijn, hè?